Daar komt ze aan. Mooie insprong. Ze zit er wel wat leeg in. Oeh. Dit wordt spannend, Dit Klaske. wordt heel spannend. Ze dacht ik heel twee klimslagjes voor genoeg. Ze won een hele mooie uitsprong. Ja, want hier komt ze aan. Ken ze roeien? Ja. Oeh! Ja! Volgens mij is ze vierde. Ja. Ja, het ging wel goed al. Ik sprong ik wel 4. En de insprong ging wel goed. En een heel dik naar persoonlijk record, hè? Ja, mij wel bijna 2 meter. Want hoe ver wist u het eigenlijk? Uiteindelijk weer ik mijn 4e sprong. 8 meter 44. En dan is Samar heel verrassend Fries kampioen, hè? Ja, die ik net 8. Nee. Nou, best van plan om nog heel lang terug te vieren te hebben? Ja, ik vind het geweldig. Want ja, je weet er natuurlijk nooit dat die eerst 2 meter bij HPR opspringt. Ja, hier hebben we Boas. Oh, een mooie sprong. Oh, ja, en een bijzondere creatieve landing. Jongen weer. En we zien wat er nog brengt. Ja, hij gaat in die komt. komen. Ja. Oh, gelukkig. Hij gaat zeker mooi. Hij sprong zich op het baaltje. Maar dit is knap, jongens. Hè? Opperste concentratie. Daar komt hij on. Hij heeft een mooie insprong, mooi tros, hoor. Ja. Zo, hij gaat gewoon over het boltje en uit de richting. Hij gaat haast richting dit 10 meter. Ja, nou ja. Wat weer die persoonlijk record? Nog een meter 34. En wat is nou? Nog een meter 46. En dat betekent goud op het FK. Ja. Hoe oud ben je nou? Ben je nou 10? Ja. Dus stak hem hier, dan meesters gewoon eens opschoven, want dan meest in de groep tot en met 12 weer. Ben je er dan ook weer bij? Waarschijnlijk wel, ja. De jeugdkoers willen de muim daar heen. En oh, moest eens even zien. Zo, ja. En die springt je denk ik nog een tweede plekje. Ja. Knik net verder als het baltje, denk ik. Het tweede plakje stikt nog op dit 8 meter 10 van Berber Haanstra. Daar komt Sanne Boustra. Zit heel mooi in de stok. Ja, best eens even zien. Die springt hier op een linie van Jochem Meter. Met 2 grote slagen. Wat kerst er nog van Maatje zit er goed in. Krijgt weer die tijd. Maar Ja, ver op dat heel erg mooi. Ja, maar een applaus. de nieuwe Fries kampioenen van 2020. De corona champion. Ja, ik had toch wel wat zenuwen in het begin en ik vond het wat spannend. En het ging toch wat snel de eerste sprong en Sanne die sprong meteen na 8, wat was het, 96. Dus dan voel je toch meteen de druk wel. Maar ja, het is toch gelukt. Oh, ja, met z'n CWCM. Must eens even zien met CWCM. Oh! Hij werpt zich richting het baltje. Yes, zei hij. Yes. Hier komt de, hij zit er lekker in, En dan wordt er een springen. Zo! Ja. Nou, dit is de sprong, hè. Dit kind haast dan het vierde. Ik denk dat we hier een nice scorerecord te pakken hebben. Dat weet ik wel zeker. 11 meter 2. Ik weet het wel zeker. Dit is weer een duur niet voor de clubriemen, want dan hebben we wel ijstickers ons kaffen. Flikstinder, jerkje net. Maar dat doen we natuurlijk graag van zulke doelen. Ja, door hast geweldig sprong, waardoor verbetert je het scorerecord, hè? Ja, ik verbeter het scorerecord mooi 11 meter 26. Alleen toen kwam Sietse Leibert en die ging er weer voorbij. Kan hij nou al een antwoord Jan op Riemer Zielstra? Of gaat hij als tweede de finale in? Daar komt hij al. Mooie sprong, ja, krijgt hij. Zo! Ja! Oh, dit spot erom. Oeh, jeetje. Van harte gefeliciteerd, want door hier stuurt een monsterachtige dij, hè? Ja, zeker. Ja, achter die op de score staat al een scorerecord van de jongens tot en met 10 hier. En er komt nou een nice scorerecord, want hoeveel wie is die wordt? Halve 34. Dat is een Fries record. Ja, dat is heel lang.
Wat hier stuurt een concurrentie, want Riemer Zielstra die zette hier eerst al een skansrecorddel en toen moest ook nog. Wat dacht toen? Ja, ik dacht, het mag nog gebeuren. Het werd spannend. Ik goed concentreren. Nou, en dan blijft dan things mag gebeuren. Nou, en dan blijft het gebeurd. Nou, dat is helemaal geweldig natuurlijk.